is pas na enkele jaren, jaar of twee, dat we hier wonen, dat ik merkte dat we eigenlijk ook een oude waterput, regenwaterput hadden onder ons terras. En als we ons terras gerenoveerd hebben, hebben we die put kunnen openmaken. Daar zat wel wat vuil van bladeren in. We hebben die helemaal geïnspecteerd, proper gemaakt. En die was perfect intact. En dus we hebben daar een regenwaterpomp opgezet, die enerzijds het water uit de regenwaterput haalt en anderzijds ook verbonden is met stadswater. En die eigenlijk aangesloten op onze toiletten. Dus dat spoelt nu permanent twee van onze toiletten hier in huis. En dat is toch een enorme besparing in waterverbruik. Ook, ik heb gemerkt op mijn laatste afrekening dat ik toch 15% minder water verbruikt heb vorig jaar. En het enige dat ik gedaan heb, is die waterpomp geïnstalleerd. Dus ik denk echt wel dat dat het verschil gemaakt heeft vorig jaar. Leef Milieu Brussel. Alle beetjes helpen, want we zijn met 1 miljoen Brusselaars.